je mix zo aan. Misschien ben ik het abnormaal. Waar ik vanaf kom is dat normaal. Ik ben een beetje excentriek, maar vooral heel sympathiek. Ik ben door 1 miljoen, in rijkdom ben ik kampioen. En zit er een man doe niet zo raar, dan zeg ik weer zien echt een Vasselhof eens kijken. Met die staak dan zien we half gaar. Dit feestje hey is best wel gaaf, dus we roepen nou alaf. Roepen weer alaf. En we roepen nou alaf. 3 dagen lang gaan we los, van top tot teen gaan zoet gedos. Gooi je zin, er is verplicht, heel veel dos gesminkt gezicht. Hey man, wat ding is schoon, blijf toch niet zo stopschiet staan. Stijgt dat baby naar hout op rol, laat ik gewoon aan magen slo. En ziet er een man doe niet zo raar, dan zeg ik weer zie echt de Vasselhof eens kijken. En die staat dan zien we half gaar. Dit feestje hey is best wel gaaf, dus we roepen nou alaf. Jo, we roepen nou alaf. Roepen weer alaf. Alaf. Jo, we roepen nou alaf. Dus we roepen nou alaf. Het is kategaal wat voor dialect ze spreekt, of ze in de streek of in de mun geboren is. Du bist der eine und 1 miljoen. Ik denk door bist du kampioen. Omdat het Vasselhof een vieren in ons zit, van kleins af aan kriegt iedereen niet met. Met Vasselhof roepen